Geert, Ja. hoe blied bist u met die nieuwe spits? Ja, dat is nog even de vraag. Ik zal dat straks even uitlezen, hoe ik daarin steer. Ik prio enigszins wat twijfel. Er is enige reserve. Oké, 8 seconden. 8 seconden. Ja. Team Klomp, hè? Timo Klomp, hè? Ah, Natuurlijk. mooi man, ja. Champions League voetbal, hè? Ja. In totaal 160 wedstrijden Ja. voor SC Heerenveen. Ja. En Nooistum, Ja, uw eigen rol op de V. Roelof de V. Roelof de V. Trouwens, die Jerry Hilteman, want dat Ja, is die spits van tegen Cambuur. Hilterman, Ja. Hoeveel doelpunten zou hij dit seizoen nog mooi? Ik heb het even bestudeerd. Nog 13 wedstrijden te gaan. Zonder wacht. Zonnewacht. Ja, zit hij op zijn gemiddelde. On tafel. Yep. Heerenveen verliest de noordelijke twaalfstrijd met 1-0 van de FC Grains. En Cambuur verleert in Eindhoven met 4-2. Mijn naam is Arine de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En dan komt Terrence Scott. Wat een schitterend doelpunt is dit, Cees. Centjes, bal breed. Is er een shitcourse en dit de eerste redding. Oh, wat een vreselijke blunder is daar van de keeper van Cambuur. Oh, keepertje. En die gaat er in één keer in. Het is toch net een leeuw. En dan is er misschien een mogelijkheid. Oh! En dan pas op jongens, pas op nou ja! Hij had hem, Mickey van der Hart. Dan komt Terrence Scott. Ja, bam. Bam. En dan zit hij er in één keer in. Ho. Een doelpunt voor de FC Grace. Het is, maar recht op het zien, Luciano Valente via de binnenkant van de peel. Ik vind het heel gevaarlijk, dan in de keeper eruit. Ja, en dan hangt hij er wel in. Oh. En dan is er een enorme kans voor, jongens, voor Eindhoven. En daar gaat weer van alles mis in de verdediging, in de keeper. Ja, en hier aan tafel Geert van Thuin, Roelof de Vries en dus oud-profvoetballer van SC Heerenveen en Grace, Timo Klompen. Ja, Timo, dit programma, dat zit erom bekend. Hè? Elke nieuw komt om de beurt, even knippen en scheren. Ja. Over scheren gesproken. Ja. Wat is er gebeurd, Timo? Ik heb altijd geleerd als je ergens een beetje moet verschijnen of zo. Dat je voor een wedstrijd denk ik wel altijd even scheren. Hè, als trainer, als speler. Maar ik denk dat ik iets te goedkope mesjes heb. Hij heeft waarschijnlijk, ik zal het even voor je oplossen, want ik heb het probleem, herken ik. Maar ze dubbele mesjes hebben. En ik denk dat ze nou enkele mesjes zijn. Ja, veel te zuinig. Dubbele, Veel te ja, zuinig. Ja, of van die Fotsmeet-meskes, die oranje. Ja, jongen, Nee, dan jongens. gaat hij naar de Action en dan haalt hij 28 van die mesjes voor in je 50. Niet doen. Niet een scheermesje voor de benen van je vrouw pakken, dat is ook niet. Maar kan het nog? Of moet ik... Nee, het kan. Ja. Jongens, voordat we verder praten in deze uitsturing, we moeten deze uitzending echt beginnen met een rectificatie. Oh. We moeten beginnen met een rectificatie. Even in het kwad. Er is een sportcast mok, brocht naar de kringloop in Grauw. En wij hebben Foppe de Haan onwiest als mogelijke vertochten. En dat hebben we vooral die op basis van geografische ligging. En natuurlijk Geert ook een beetje op basis van onderbuik. En dat gebeurt dan natuurlijk wel eens vaker. Maar dat is ontriochten, want wat kreeg ik thuis, Stuart? Even zien, jongens. Een foto van Foppe de Haan. Maar de sportcastmok die hij van ons kriegen had. En de conclusie is dus, Foppe de Haan is onschuldig. Maar kun je die ook kopen? Nee, oké. die krijg je alleen nog maar. Wij denken dat het een collectors item is, waardevol dus, op zijn minst. Ja. En iedereen die heeft zo'n mok van ons kriegen klopt, ja. en die brengt het bij de kringloop. Dat was de vorige keer in toch? Ja. Hey, Hij komt staat dat bij wel mij eens bij de thuis, kringloop in Grauw? Nee, dat komt niet vaak. No. Nee, bij mij staat in de kast. Eerlijk Maar wacht gezegd. even, Eerlijk is kun je eerlijk. daar nog wel even bewijs van aanleveren? Als jullie dat willen, Ja. zeker. Ja. Maar Of dan met de kranten van Joert. maak De kranten van Joert erbij. even een fotootje van. Goed zo. En dan de kranten van Moon, want daar zit die artikel in door de wedstrijd Grace Heerenveen. Dat is nog wel beter, ja. Want Even Doe heeft reclame West bij de wedstrijd Grace en SC Heerenveen. Even heel kwad. Hasto die vermakken? Nou, ik vermaak me altijd omdat het voetbal is. Dus ja, dat zeker. Maar ik kan me wel voorstellen dat de neutrale toeschouwer zich wat minder vermaakte. Ik Maar vond er niks aan. Nee, dat snap ik. Maar ja, de belangen waren ook voor Groningen zeker groot. Want Groningen moest eigenlijk winnen. En Heerenveen heeft iets meer lucht. Ook Maar- het leuke van deze wedstrijd, daar hong spanning op. Ja, zeker. Dat vond ik wel weer leuk om mee Ja. te zeggen. Geert Doe is bij Eindhoven Cambuur. Ja. Hasto die vermakken? Nee, ja, jongen, de eerste 20 minuten van Cambuur tot die blunder van die keeper spelen Cambuur werkelijk geweldig. Heeg druk, afjagen, veel balbezit. Ik denk wel 70% balbezit. Eindhoven kwam er net om te pas. Prachtig doelpunt van Tony Rilke. Niks aan het handje. En dan gaat het mis, maar die keeper,
Wat ik ongelooflijk schande vind. Wat een geweldige keeper. En nou keer hij toch even in een fout. En het zakken als een plumpudding in elkaar. Al het vertrouwen weer voor de zesde gewoon gebeuren. Nou ja, heel spietig. Hij pakt wel een penalty overigens. Dat doet hij dan weer goed, want dan wordt het net 3-1. Dat dan nog weer wel. En dat is wel heel prima. En dan werd het 12-2. Ik denk, nou komt het wel goed. Maar het was de helte weer om te huilen, eerlijk zijn. Oh jee. En dan Roelof, Dovier bij het basketbal. Ja. Daar zit het verder heel net meer oer. Maar ik kom bij de vraag, haast die vermakken? Bij de basketbalwedstrijd dan? Ja, daar heeft West. Ja, ik heb dus de wedstrijd van Heerenveen net zien kennen, want ik moest juist weer het tot werk, dus ik alleen nog de gearvetting zien. Dat probeerde ik eigenlijk altijd even niet te hellen. Maar hoe vind je het basketbal? Het basketbal wie ik net heel goed. Oh, nou jongens, een heel lekker weekend eigenlijk. Nee, want LWD Basket is de best presterende ploeg momenteel in de B-Next League. Ze spelen 10 Belgische clubs, 9 Nederlandse clubs. Oh, dit kwaad, want oors je meestal hè? Ja, en de Nederlandse van de Nederlandse club zit LWD Basket nou eerste voor Dona bijvoorbeeld, maar volle meer begrut en budget. Dat is echt heel knap. Dus dat is wel leuk. Goed zo, stellingen. We beginnen naar de stellingen. Kwart op antwoordje en dan kunnen we de letter altijd op rondkomen. Tieme, de eerste is voor die. Grains hier 100% een strafskop verzinnen. Ja. Geert, Jerry Hilteman is een topspits van Cambuur. Dat moet hij bewijzen. Dus ik moet ja of nee zeggen. Moi, wordt het een moi? Met een moi. Moi. Voor één keer, een moi. Ja. Roelof, Milos Lukovic is een topspits van Heerenveen. Nee. Nee. Ja. Net is een moi. Ik heb me hier spilizoen, dus... Het is gewoon nee. Gewoon keihard nee. Nee. Goed zo, Geert, nog even naar Dijta. Thijs Jansen, Jet in Jong Oranje. Ja, ik vind het een fantastische keeper. Ja. Ja, Roelof, de KNVB met een uitzondering maatje van Frans Hoek. Nee. Nee. En de laatste is voor team Heerenveen eindigt Boppe FC Grains. Ja. Ja, want ik al had Grains daar maar 1-0 woen. Heerenveen heeft een betere ploeg. Ja, ik denk individueel wel iets betere spelers, ja. Ja, dat wel. Dat vond ik hier in Heerenveen eigenlijk... In de thuiswedstrijd kwam dat er nog meer uit dan nu. En nu was Groningen gewoon degelijker, vond ik. En ze hadden zich ook goed voorbereid, want ze speelden heel veel de lange bal. Waardoor ze eigenlijk niet kwetsbaar werden in de omschakeling. Dat was hier in Heerenveen anders, vond ik. Dus Groningen had zich wel voorbereid. Ja, maar toch is het god tussen Heerenveen en Grains is nog maar 4 punten. Ja, klopt, ja. Maar toch, ik ga af op de individuele kwaliteiten dan. Ik denk dat die bij Heerenveen toch nog steeds wel... En neem dan eens een paar spelers dan? Waar Linde voetbalt makkelijker dan Racing, denk ik. Terwijl ik Racing gisteren wel goed vond. Ook qua duels enzovoort. Maar ja, Linde is net gekomen. Espen van E of Hoven maakt niet zoveel uit, denk ik. Dat zou nog... Maar voorin, Trensko heeft normaal gesproken wel wat meer kwaliteiten. Spitsen, Dimitris Rallis of Willemson? Ja, nou, we kunnen ze allemaal heel snel afgaan. Maar Ja, ik vind het wel leuk. Vaassen of Mickey van der Hart, dan zeg ik Vaassen. Ja. Bakuna of Brouwde. Lichtjes Bakuna, denk ik. Marco Rente of Hopland. Nee, of Kersten. Zeg ik Rente. Hopland of Tijmen Blokzaal, zeg ik Hopland. Tenminste, op 1 wedstrijd van wat ik vond die Blokzaal was gisteren goed. Ja. Dan heb je linksback Keulert of Prins. Keulert. Veersman normaal. Ja, nou ja, iedereen is altijd enthousiast over Keulert, omdat hij zeg maar aan de bal veel betekent. En nou, er zit een goede kop op, bla bla bla. Dat klopt. Maar ik vind hem verdedigend af en toe wel kwetsbaar. Het is geen verdediger. Nee, ik denk dat Prins was... Ik was op voorhand, dacht ik, nou, Jaan Baks Prins, dat wordt spannend hè, voor Prins. Maar ik vond Jaan Baks niet goed, dus Prins heeft het goed gedaan. Dus ligt de voorkeur voor Prins dan. Want nota is er wel toch een beetje behoorlijke vak. Maar duurt dit misschien te lang, Geert? Of, Nee, ik vind dit leuk. Dan heb je, Johan Hoven of Linde dan, want dat is dan ook de linkshalve eigenlijk. Die is lastig, denk ik. Hoven wat degelijker. Ga ik voor Linde. Ja. Espen van E of Racing. Gisteren Racing, maar over de hele maakt het niet zoveel uit, denk ik. En dan heb je Smans of Thijs Oosting. Gisteren voor Smans. Ja. Heb je Rallies in de spits of Willemson. Nou, die is absoluut voor Willemson. Fysiek sterker, grote jongen. Rallies is nog een jeugdspeler, vind ik. Wel beloftevol, maar Willemson is verder. Nou, dan heb je Mats Seuntjens linksbuiten ten opzichte van... Moet je me even helpen?
Nee, ja, Trensko. Nou, was Mats Seuntjes gisteren. Terwijl ik denk dat Trensko veel meer potentie heeft. Hey, Timo, je moet het hier wel 4-0 wezen, een keer dat ik dat zei. Nee. Nou ja, dat gaat alleen om lichte verschillen natuurlijk. Dan heb je rechts Valente of Jan Baks. Nou, Valente was ook niet eens goed trouwens, maar maakt wel de winnende goal. Ja. Dus ja, dan gaat hij ook naar maar Valente. zijn er nou sowieso spelers van Fries, ja. Ben er sowieso spelers bij Heerenveen waarvan zou zeggen, goh, ja, die hebben echt potentie. De Ejukus of Ami Sars die aanstek weer, maar nou, leven maar even resten gewoon dan maar 3 miljoen plus als we verkocht worden. Dus ik snap wel dat het een beetje... Trensko bij momenten, alleen nog niet vaak genoeg. Nee. Lindé vind ik interessant speler. Hopland misschien, maar ja, Hopland, voor de verdediger wordt natuurlijk net heel gauw een miljoen bedrag betalen. Hopland, heel comfortabel en vrij en goed aan de bal. Op die plek meerwaarde. Maar hij is mij wel iets te vrijblijvend, vind ik. En ook in de eerste helft speelde hij iemand uit. Dat is eigenlijk fantastisch. En dan speelde iemand met buitenkant voet er linksbuiten in. Denk, dat gaat mij dan iets te ver. Dat is geen sobere speler, want die heeft meerwaarde aan de bal. Maar... Nou, en verdedigend mist hij ook nog wel eens wat, vind ik. Hij stond het vroeger wel eens. Kijk, als je nou over waarde creëren hebt... dan denk ik dat Hopland zijn kwaliteit is aan de bal. Maar hij speelt links centraal. En Kersten kan ook wel een bal inspelen. Maar in Kersten zie ik dan iets meer... iets meer Dekker. En Hopland zie ik dan iets meer de voetballer. Maar zet dan misschien je beste voetballer ook rechts centraal. Als je begrijpt wat ik bedoel. Nee, dan kom je voor je rechterbeen uit. Dat kan misschien net die 5 of 10% zijn... waardoor hij nog meer die kwaliteit kan etaleren. Ja. Ik zei niet... Nee, maar dat vind ik wel mooi, want ik zie er nooit ontacht. En dat is toch qua voetbalkunde net even een treetje hoger dit altijd. Maar ik zei niet, er is 160 wedstrijden voetballen voor SC Heerenveen. Vaak natuurlijk te Gerry in het centrum, maar Johan Hansma. Hij is toch ook wel eens gewoon in uitkapt en dan even een boetekantje links? Nou, nee, dat deed ik niet. Nee? Hoe is dat net of kies dan op die sodomieter van Johan Hansma? Nee, nou, dat was, als je naar die combinatie kijkt... Kijk, ik was de mandekker eigenlijk en ik schakelde hem uit. En ik was gewoon vast aan de bal. Alleen, ja, ik deed geen gekke dingen. Dus daar was ik heel sober, heel degelijk in. Ja. En Johan, die zorgde eigenlijk voor het voetballende gedeelte. Ja. En in de passing, die speelde soms ook vrijer voor. En dat was ook een andere tijd. Later kwam je meer naast elkaar te spelen. Maar ja, dat zoek je dan wel een beetje toch in koppeltjes, in combinaties. Maar dat echt, dat is echt een spitsuitskekeler, hè? Ik moest het hebben gewoon van mij verdedigen. En niet kwetsbaar worden. En mandekking en zorg voor de organisatie houden. Maar dan is de Kersman in de spits of Van Nistelrooy of weet ik veel wie al jaren. En die skekers stoot dan uit en dat is geregeld. Maar dat haast ik net echt meer. Nee, maar daar zou ik dan zeggen... Oké, Kersten, je bent een beste jongen, maar daar ga ik jou toe dwingen. Ja. Ja. Dat moet jouw meerwaarde worden. Ik vind Kersten in... Dat klinkt een beetje... Ik vind Kersten... Iedereen heeft potentie. Maar ik vind hem veel te leidzaam. En daar bedoel ik mee... als je tegen Brobby speelt en je blijft maar continu achter hem staan... terwijl dat zijn kwaliteit is... En ik snap dan, als je dat nu misschien nog niet weet... of dat het je niet aangereikt wordt, dat niet de bedoeling is. Maar dan word je, zeg maar, dan krijgt Brobby het initiatief. En dat lukt je niet altijd, maar je moet voor hem gaan staan... je moet in zijn looplijn gaan staan... je moet eens een keer zijn hand wegslaan... je moet de ballijn er juist uithalen in de diep. Maar daar vind ik hem te weinig mee bezig, als ik eerlijk ben. Ja, Kerst is een zuurtje. Nou, nee, dat vind ik niet, maar... Jammer. Nou ja, maar dat is... Kijk, ik snap wel dat jij dat zegt, maar... kijk, ik ben trainer geweest, maar... Ja, je moet hem dat soort dingen aanreiken. Hij is groot, hij is sterk, hij is snel, hij heeft een aardige inspeelpaas. Maar hoe reik je bepaalde dingen aan? Door dat te tonen. En hij zei gisteren bij die goal... Ja, ik had misschien wel uit moeten stappen naar Valente. Nou, de organisatie van Heerenveen was even overhoop. Omdat het even niet klopte. Nou ja, maar als je dat dan vindt, dan moet je ook echt uitstappen. Nu staat hij daar en schiet hij 4. Nu doe je eigenlijk net niks. Ja, kom op, man. Ja. Wat me trouwens ook voel, Geert... want vaak show je bij een derby, bij een Twastreet... dan is het vol gas erop. Ja. Die voor het eerst een derby zonder... maar 1 gele kaart.
Ja, ik heb me daar ook wel wat over verbaasd. Nou ja, kijk, ik zei het al, ik vond het een saaie wedstrijd. Het enige wat is, ja, waar wint dit? En dat houdt je dan even bezig. Maar Ja, de marges zijn dus minimaal. Dat zei je, hè? Dat je niet kijkt uitline. En dan show dat ik waarom in ja, als je die marges, die ben ik minimaal plakken. Die richt jou op Europees voetbal voor Heerenveen. Dat is ik marginaal. Dus Heerenveen hier wel degelijk wat de hel in daar. En dat ik, ja. Maar daar zit het zagrijn. Wat ik net begreep is, nou ja, ik heb vorige keer ook al een keer iets gezegd. Dan kom je dus met een selectie in juni in een fantastische groep. Schitterend. Verkeerd niks aan. Dan is het winter, alles over kop. Halen een stuk of 7, 8 van die naaie jongens. En dan zien we ze nou voetballen. Het is nog niks. Wat is hier aan de hand dan? Ik begreep dat net. Nee. Ik snap het. Waar zit de meerwaarde van dat wat er nou helle is? Ik zie het eerlijk zijn net. Nou, Linde is wel duidelijk natuurlijk. Linde is de uitzondering. Dat ben ik maar niet eens. Dat is gelijk. Maar de spitsen vreeg me dat ik wel af. Nou ja, het is heel simpel. Kijk, als je in de voorbereiding begint aan een nieuw seizoen, heb je 6 tot 7 weken, 8, weet ik veel. Maar ja, die Lukovic, die komt nu. Ja, nee, de Hesky team. Dat is de best van winterse transfer. Dat duurt nog wel 6 weken voordat je weet wat je eraan hebt. Okay. Dus hij valt nu in. En dan is het maar hopen en bidden dat hij het voor je doet of zo. Ja, dat weet je gewoon niet. En dat geldt eigenlijk voor Linde ook. Nou ja, en Linde blijft wel aardig op de been. Linde dat is een goede voetballer. Maar die had al jaren scouten dus en ik wil maar zeggen dat weer tijd gaat kosten. Ja. Denk ik. Is het dan zinvol, is de vraag. Nou ja. Zoveel transfers in de winterwindow. Ja, kijk, als trainer had ik ook wel een hele vaste visie. En ik zit nou in een ander vak. En wat daar interessant aan is dat andere mensen dus ook anders denken. En Van Persie maalt daar totaal niet om. Die denkt gewoon, nou, is prima. Nou, halen we een paar nieuwe spelers toch? Ja, dat is toch heel normaal. En dan gaan we weer aan de slag. Nou ja, dat vind ik ook prima. Maar uiteindelijk gaat het er dan om dat het resultaat oplevert. Precies, ik vreeg me al. Dat is wat het is. Worden ze hier echt wel beter van bij volle wisselingen dan in de winterperiode? En dan heb je dat maar die keeper er nog bij. Zo is er ook een keeper wisselen? Zoals hij die in had? Nee, dat had ik niet gedaan. Nee. Nou, dat is natuurlijk zeer opmerkelijk. Wat echt opmerkelijk is, dat is wat Robin van Persie zei naar Ouwerin van, ja, Heerenveen creëert haast geen kansen. Even Jerre, Robin van Persie. Ja. In het algemeen krijgen wij niet, of we nou winnen of verliezen, niet heel veel kansen. Toch? Dat is toch het hele seizoen al? Of zeg ik daarbij iets heel geks? Nee, dan zeg je niks geks. En mijn vervolgvraag is dan, baart je dat zorgen? Nou ja, kijk, uiteindelijk willen we tot zoveel als mogelijk kansen komen. En daar doen we alles voor, daar trainen we voor, daar werken we aan en proberen we ook. Alleen feit is, als je ook gewoon naar de data kijkt, naar de cijfertjes, dan is het niet zo dat wij een team zijn wat iedere wedstrijd 10 kansen krijgt. Dat is gewoon niet zo, dus dat moet ook weten. Ja, is het net het grootste probleem voor SC Heerenveen, jongens? Dat ze gewoon te min kansen creëren. Als je geen kansen creëert, scoor je geen doelpunten. Zo is het. Ja, 100%. Ja, want ik heb even opzocht. Ze hebben nou 21 doelpunten in 20 spielenwedstrijden. Alleen nog Almere City, Sparta en Grains scoren minder. Ja, dat is niet veel, nee. Nou ja, dat is wel lastig aan te duiden. Dat is een zijweg, maar ik was op tijd in het stadion. Ik vond die warming-up van Heerenveen echt leuk. Als je ziet, joh, dat is best wel modern. Of nee, modern, weet ik niet. Maar ze spelen aanval tegen verdediging. En ze doen patroontjes naar de goal. Er zit best wel tempo in. Dan denk ik, nou, als dat de voorbode is, ja, daar mankeert niet zoveel aan, weet je wel. Alles toe, en de assistent-trainer Pinas was erbij en die jaagde erop. Ja, dat vond ik wel leuk om te zien. Ja, dat is best wel anders dan anders. Dat vind ik dan wel weer heel leuk, ja. Ja, dat komt natuurlijk door Robin van Persie. Dat is de topvoetballer. Daar heeft natuurlijk in het verleden werken met Marco van Basten. Ik een icoon natuurlijk in de voetballerij. Binnen raakvlakken? Dan zou je dichter bij Van Persie moeten zitten. Maar hoe stoot het nou bij Jos van Oustoorn? Van die inventieve ideeën natuurlijk. Die we ooit, kan ik me nog heugen, die we de boel spul vol oorskaffen. En Van Persie doet ook wel hele nieuwe moderne dingen. Die wisselt zijn keeper. Ja. Nou, ja, kijk, het gaat altijd... Waar het dan om gaat, is dat het over inhoud gaat. En Van Persie lijkt me wel iemand die echt een uitgesproken idee heeft. En die richting moet het zijn. En ik denk dat dat goed is. Want dat is ook toch wel wat een gelouterde toptrainers hebben. Wat Van Basten heel erg had, was dat als je in de discussie kwam en je onderbouwde het, en daar stond hij ook open voor, en je zei iets anders dan wat hij dacht, dan kon je hem daar ook wel mee overtuigen. Als hij maar het gevoel had dat het klopte. Ja. Dus, moet je geen onzin verkondigen. Nee, maar als je die kwaliteit hebt, denk ik, als trainer, ja, dan heb je dus ook het vermogen om een keer te zeggen, oké,
Dat levert mij dan niet resultaat op. Maar als we dat doen, dan wordt het waarschijnlijk wel beter. Nou ja, kijk, ik weet niet of Van Persie dat heeft. Nee. Ik mag die onderbreken, jongens. Want? Ja, Want? het is als een video. Nee. Omroep Friesland. Ja. Waar heb ik op de telefoon? Ja, dat is de vraag. Waar hing het Rollière onder de Ja, telefoon? En ja, ik heb ja. werkelijk geen idee, want Roelof Ik had ga het het regelen. Ja, oh ja, En ja, is het een spannend. A-artiest of een B-artiest, Roelof? Ja, Beatrice natuurlijk. Ja, hij zit te luisteren. Dus, Oké, we nou moeten goed. wel even schakelen in het Nederlands. Ik Oh, in het denk dat hij Nederlands? misschien ik wel een beetje Fries verstinken in, maar... Oké, maar wij stellen dus de vraag en Timo, aan jou de eer. Jij mag de eerste vraag stellen. En wij moeten dus raden wie er aan de andere kant van de telefoon hangt. Oké, speel jij in de wedstrijd op 22 maart van oude spelers van Heerenveen? Ja, zegt hij. Goeie vraag, Ja, hè? dat is Goeie een vraag. hele goede Wat vraag. grappig is, hij is nog niet aangekondigd. Afonso Alves is nog niet aangekondigd. Heb je onder Gert-Jan Verbeek gevoetbald of onder Foppe Daan? Oh, Op het jaar. sorry. Ja. Verbeek, zei hij. Verbeek. Oh, ben jij een oud ploeggenoot van Tieme? Nee. Nee. Zit jij in het trainersvak? Maar jij weet het toch? Ik help jullie een beetje. Ja, hij zit in het trainersvak. Hij zit in het trainersvak. Verdedigen? Ja. Ben jij Breuer? Heb je wel met Breuer gespeeld? Nee. Ja, hij heeft met Breuer gespeeld. Ja. Ook op woensdag? Ben je Michael Dinsdag? Ja, nou gelukkig jongens, hartstikke mooi. Michael Dinsdag, Nou, welkom in de show, Michael. Dankjewel, welkom. Ja, we moesten er even over nadenken hoor. Het was lastig deze week. Ik hoorde het, ja. Ja, maar jij zei van Volendam en toen zei hij nee, want hij woont natuurlijk niet in Volendam. Dus dat was een beetje gemeen van Michael, hè? Ja, maar jij hebt toch altijd wel een beetje een linkje met Volendam, hè? Ik. Maar de Ja, vraag jij. was, kom je uit Volendam? Ik kom niet uit Volendam. Nee, dus- dat was ook nee, was dat feitelijk is juist. heel goed. Feitelijk heel juist, goed, Michael, heel feitelijk goed. juist. Hoe is het in Volendam? Want hoe heet het daar ook alweer? De kar al... De heen en weer heet De die. heen en weer kar, staat hij al klaar? Ja, de kampioenskoorts. Die staat nog niet klaar, maar we zijn wel goed op weg. Ja, want jullie laten echt niks liggen, hè, Michael? Nee, ik moet zeggen dat de laatste 15 wedstrijden... dat we 3 keer gelijk gespeeld hebben en 12 keer gewonnen. Dus ja, we zitten wel in een goede flow inderdaad. Ja. Voel je jezelf ook zeg maar de uitgesproken favoriet van de KKD? We kunnen eromheen draaien, maar dat vind ik wel. Ja. Ja, maar jullie hebben toch ook gewoon ver weg de beste ploeg, laten we eerlijk zijn. Ja. We hebben een hele stabiele ploeg inderdaad. En gemixt met puppies en met ervaring. Dus prima groep. Ja. Ja, laten we eerlijk zijn, als jullie niet kampioen worden, moet je gewoon schamen. Ik heb liever dat jij zegt, Roelof, dan iemand met verstand van voetbal. Ah, dat is lekker, Michael. Dankjewel. Maar wie zie je nog als concurrent, Michael? Zien jullie Cambuur ook nog als concurrent? Nou ja, die moet nog een keer tegen ons. Dus die kunnen dan 3 punten inlopen eventueel. En ze moet ook nog tegen de bovenkant. Dus ja, het kan zomaar zijn dat ze op de tweede plek nog kunnen komen. Ja, dat zie je nog wel zitten. Want hoe kijken jullie in Volendam naar Cambuur? Is het wel, ze hebben nu Jerry Hilteman opgehaald. Maar die heeft meerdere clubs gehad waar hij het ook niet echt heeft laten zien. Dus voor die ene speler zou ik nou niet zo heel bang zijn. Nee, je bent net zo sceptisch als Geert. Hoor ik wel. Ja, je vraagt me antwoord en een mening. Dus ja, nu geef ik mijn mening. Ja, heel goed. Heel goed, heel Heel goed. goed. 22 maart is voor de duidelijkheid de wedstrijd voor 30 jaar ABA Lenstra. Timo, doe jij mee trouwens? Ja, ik doe ook Ja. mee. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja, staan Ik jullie kwam daar straks? Michael tegen bij de wedstrijd Heerenveen Ajax. Dus we hadden het er al over. Staan jullie met z'n tweeën centraal dan? Nou ja, als hij met het team van ja. Gert-Jan speelt, Ja. dan niet natuurlijk. Nee, Maar het zou wel een heel goed duo zijn. Ja. dat denk ik ook. Ja, Ben je al in kan- training, Michael? Ja, zeker, absoluut. Ik zit alleen maar aan de spaarblauw en aan de slaapblaadjes. Dus dat moet goed komen. Je mag niet liegen. Nee. Wie Oh, hoop nee, jij ik nou? heb iemand een broodje kroket inderdaad, dat klopt wel. Maar wie hoop jij nou, Michael, dat ze die nog gaan benaderen? Eén speler. Noem eens 1 speler. Die voor die wedstrijd benaderd moet worden? Ja, voor die wedstrijd. Ik heb geen flauw idee wie er allemaal benaderd zijn, dus ja, ik weet het niet. Nee, maar met wie jij hebt gespeeld, wie zou je nou heel graag... Nou, bijvoorbeeld Afonso Alves zou ik heel erg leuk vinden, persoonlijk. Paulo Henrique.
Ik zou graag nog even met Petter Hansson willen spelen. Met Petter Hansson. Die komt. Hij komt. Hij komt. Dan heb ik verdedigend de vrije dag. En dan kan ik wel een beetje voetballen. Ja, zou die nog een beetje fit zijn, die Petter Hansson? Ik heb geen idee. Dat lijkt me wel, ja. Zo jong is het wel. Ik denk het wel, want die doet nog een sprintje vanaf de middenlijn als die bal er bijna in ligt. Dus ik denk dat hij wel fit is. En vorige week hadden we ook Assaidi aan de lijn. En die vertelde, die heeft nog maar 1 knie. Die is eigenlijk helemaal niet fit. Maar hoe zit het met jouw fitheid? Ben jij nog een beetje behoorlijk fit? Ik ben wel aardig fit. Ik doe hier regelmatig nog mee in de positiespelletjes op kleine ruimtes. Want als we moeten gaan lopen, dan was het vroeger al een probleem, maar nu helemaal. Maar als ik de bal aan mijn voet nog heb, dan moet het nog wel lukken. Oké, hartstikke goed. Nou ja, ik ga ervan uit. Wie wordt jouw tegenstander eigenlijk? Ja, spits, dat is jullie spits dan. Wie staat er bij jullie in de spitsteam? Dat is Aalbeck, dacht ik. Aalbeck? Of iemand die een stukje ouder is, die ook niet zoveel wil rennen. Nou, waarschijnlijk wordt het Aalbeck dan, Michael. Echtelt, ja, kan ook nog. Ja. Of Echtelt. Als hij maar niet diep gaat, dan vind ik alles goed. Geef hem maar aan Petter, Michael. Ja, Petter neemt hem over en ik ben gewoon de vrije man. Dat hebben we vroeger Ja, hartstikke leuk, man. Nou, dan zien we jou de 20e, Michael. Leuk dat je even aan de telefoon was en heel veel succes. Ik doe de 22 als ik het niet erg vind. Ja, dat mag ook, de 22e. Dan ben ik 2 dagen te vroeg. Scherp als een mes, Michael. Als een mes, man. Ja, goed. Ja. Door het boter. We snijden door een boter, dat klopt. Oké, dankjewel, jongen. Hoi, hoi. Hoi. Oké, goed. Hoi. Wie hoop jij nou, Timo, dat er nog komt en zegt van... Hé, dat lijkt me echt leuk. Hoeft je niet per se van je eigen team te zijn? Ja, Van Nistelrooy zou leuk zijn, toch? Maar die zal het wel druk hebben, lijkt mij. Ik heb gisteren even naar Van Nistelrooy, jongen. 2 gewonnen, hè? toch? Ja, Leicester won van Tottenham Hotspur. Uit, Ja, jongen. En jongen, dat Engelse voetbal, hè, daar gebeurt wat. Ja, dat is een ander niveau, hè? Dat is nooit, never a dull moment. Weet je wat ik wel eens dingen heb? Dan zet ik van de KKD naar de Premier League. Oh, dat moet je niet doen, hè? Nee, jongen. Nee, moet je niet doen. alles even charme natuurlijk. Dat is ook zo. Ja, jongen. Het was weer geweldig om te kijken. Maar nog eventjes wel weer omkomen op die 22 maart. Leroy Echtelt zit dus bij jullie in de spits. Ja. Doe vertel eens, Les. Doe heeft nog wel voetballertje in Leroy Echtelt. Hij wie een soort van mentor voor daar. Maar Doe is toen een jong broekje. Ja, ik kwam net kijken en op de training kwam ik Leroy tegen. En Leroy is groter dan ik. En hij had altijd de neiging om zeg maar zo die armen breed te gaan staan. Dus nou ja, als jonge denk je van nou ja, ik ben zo sterk als wat. Ik loop iedereen ondersteboven. Nou, dan kwam je dan daarachter dat niets gebeurde. Dus dan liep ik regelmatig tegen de elleboog aan van hem. Ja. Nou, dat maakte Leroy ook niks uit. Dus dat heeft me wel wat gebracht, ja, zeker. Ja. Nou, ik ben benieuwd hoe hij dat was, als hij dat het 22 was, richting Michael Dinsdag. Ik heb Korniev nog net zo op de lijst. Dat is mijn favoriet al, hè? Korniev, ja. Ja, nou, dan wordt het toch lopen geblazen straks misschien, voor jullie. Korniev een goede voetballer. Ja, zeker. Ja, dat was geen loper. Hij was gewoon aan de bal, hè? Hij was gewoon aan de bal. Nee, geen loper, maar wel technische mooie speler. Jongens, we beginnen Cambuur. Want Cambuur die wint deze week van Roda. Mijn haardrol van Thijs Jansen. Verlies de Nooi van Eindhoven. Mijn haardrol van Thijs Jansen. Ja, dat wie was sneu, hè? Ik hier een beetje gevoel, is wat begrutje mooi. Ja, ik hier wel wat begrutje mooi. Je binnen dat zo'n een protomeesje net achter u ziek, maar we zijn behalve journalist ook mees. En ik hier echt begrutje mooi hem, want het is zo'n fantastische keeper en hij krijgt het nou echt op zijn breed. Wielster. Nou ja, natuurlijk in verdedigend opzicht wel die enorm misgier bij Cambuur. Het doen het echt lekker, zeker tweede helft. Maar dan heb ik wat begrutje mooi. Maar ja, dan willen we wel weer de journalist. Je moet hem wel hebben. Zeker, dat zou dus toch ik zien, Henk. Van, ja, ik mag hem wel hebben. Ik heb maar wel haar, Henk. Ja, maar Henk, hij komt ook. Nou goed. Dan hebben we een konkje maken met de Leeuwarden Kranten. Dus ik doe het interview in de Leeuwarden Kranten tape mee. En als je nogal wat vregen wil, ken dat toch. Nou, dat hebben we keurig die in. Zullen we even naar de reactie van Thijs Jansen? Ja, shimmer even. Hij hier de trend in eigen. Ja, verschrikkelijk gevoel. Ik denk, ja, je maakt 2 fouten en dan, ja, dat gebeurt misschien een paar keer, maar ik denk dat ik nog nooit zo'n slechte wedstrijd heb gespeeld. Maar... Kun je nou de rust in je kop krijgen om te slapen vannacht? Of komt dit hoe gaat dat bij jou in je hoofd? Nou, dat weet ik niet. Ik heb het niet vaak zo meegemaakt, dus ja, we gaan het zien. Maar gelukkig is volgende week weer een nieuwe wedstrijd. En dan staan we er weer. Ja, dit wie even natuurlijk hier, dit wie dus naar ouder in van de wedstrijd in Eindhoven. Fjouwe dagen jaren wie die de 4e man. Ja, maar dat is toch wel opmerkelijk. En dan moet ik maar weten die jongen volstrekt hemzelf is. Want dan had ik net zo'n groot verhaal. Toen heb ik hem ook interviewd. Hij is Savisa kwart. Het is net zo'n prater. Nee, maar dat hindert niks. Ik vind een fantastische keeper, een leuk jonkje. En hij mag het maar gauw aan de kant zetten, want hij is goed. Ja, is hij de beste keeper van de KKD? Ja, ik vind hem een van de beste keepers van de KKD. Ja. Maar de? Ja,
Wie er moet langs gaan. Die van Dordrecht die nou de Feyenoord. Dus ja. Die van Rode JC, die Maats, El Maats, die komt van Twente. Die goed, ja. Dat is die twee keepers, die wie 4 uur de beste in die wedstrijd. En die Maat, die kan voetballen, jongen. Die voetbalt echt 15 meter boeten de sectie. Hey. Dat is echt fantastisch. Jij weet waar ik aan denk nu, hè? Luca Onbehouden, of niet? Nee. Van FCM? Oh, dat is pas een voetballende keeper, toch? Ik denk dat is een keeper van Heerenveen. Ja, zeker. Oh, ja, Dat zeker. dacht ik eigenlijk. Maar de keeper van Roda. Met deze analyse... Daar moet je Van Persie wel nageven, moet ik zeggen. Daar zit zoveel lef en durf in die opbouw. En ook rust van de spelers. Dus ja, dat vind ik wel knap, hoor. Ja, maar zoek bijvoorbeeld... Want de keeper daarin speelde wel een belangrijke rol. Ja. Want dat is in principe je vrije man. Dus, maar die speelt bij Rode een hele belangrijke rol. Bij hem begint de opbouw. Want dan had ik nog eens een keer een fantastische trap. En ik vond echt een goede keeper. Die keepers dat wie een uitblinkers. Prachtig om te zien. Ja, die onbehouden dat ik toch? Onbehouden is daar ook heel sterk in, ja. Dus halen. Nou, daar hadden we het vooraf ook over. Alleen, ik kan niet... laatst liet hij wel een bal in de korte hoek waarvan ik dacht, die is houdbaar. Maar aan de bal is hij onvoorstelbaar rustig. En die raakt totaal niet in paniek. Dat zou Van Persie leuk vinden, zeker. Ja. Maar we hinten ook de beste keeper van de KKD. Dan is het Kelvin Raci, die onder het begin van het seizoen op de radar stier bij Cambuur. Ja, die nou bij Excelsior, die speelt bij Jong Oranje. Ja. Maar ik zou zeggen van Harry dan Thijs Jansen naar Jong Oranje. Nou ja, maar die Raci is ook niet slecht, toch? Nee, maar de vraag is, wie is beter? Ja, nee, maar ik vind dat Thijs Die was tegen PSV zo goed, toch? Ja. Die Raci. Was hij fantastisch. Fantastisch. Ja. Maar goed, ik zou zeggen, Michael Reiziger, als je dit ziet... Bel even met Thijs Jans. Ja, ik zou dat zeker doen. Dat zoek zeker doen. Dan even Oedi Spits. Want Jerry Hilterman, die wordt nou van een jelle hier van Arminia Bielefeld. Ja. Daar heeft al een paar zijn. Daar is nog net oer van enthousiasme. Nou, ik moet dat een beetje... Ik weet het net. Ik zal uitlezen waarom ik erbij kom. Hij is tweede keus, want Ethan Wheatley die kwam net van Manchester United. Waar? Ethan Wheatley, ja. Die zou van Manchester United naar Heerenveen, naar Cambuur komen. Hij had er toch voor kezen, want hij werd verhuurd door Manchester United om de eerste loon, zoals ze dat in Engeland nemen, in eigen land te doen. Nou, oké, dus dan weer Cambuur weg. Toen skekelde je terug naar Hilterman. En waarom zeg ik nou moi? Ik zeg moi, omdat ik zien heb dat hij best wel heel goed is in de spits. Willem II, het hij heel goed in. Het hij 16 doelpunten maken in 24 wedstrijden, 8 assists. Hij weer bij Almere City heel goed het seizoen daarvoor, 26 wedstrijden, 14 doelpunten, 3 assist. Ik ken hem dan met name nog uit de tijd van Jong FC Utrecht. 26 wedstrijden, jongetje in doelpunt. Dat ben prima cijfers, die jonge oorlog. Ja, maar wat is er mis mee dan? nee, maar nou komt er maar. Oh ja. Ja, want alles wat voor de maar komt, telt niet. Nou speelt die jongen bij Arminia Bielefeld. Tredderniveau van Duitsland. Tredderniveau van Duitsland. En daar had hij zeggen schrijven 3 wedstrijden spelen. 189 minuten. Dus mijn vraag is, ik doe het bijna net te zeggen. Hoe fit? Is hij wel fit? Are you able to play? I don't know. Are you able to play? Hij praat wel Nederlands. Hè? Oh ja, dat wel. Ja, Maar dat die met Afolabi natuurlijk het verhaal. I'm able to play. Nou ja, goed. Dat, Nou ja, dat. Weet je wel. En dat denk ik, ja, het zal. Ik weet het, ik kan dat niet beoordelen. Cambuur had hem scoort en die had hem zocht en die had hem voen. Hij is wel Surinaams international trouwens, onderstel die mensen. Dat mag we dan ook wel weer zeggen. Dus het kan een hele goede spitsverse voor Cambuur. Maar ik heb toch wel weer even iets dat ik denk van, nou, hoe fit is hij? Team schraapt de keel. Jongens. Ik ken Hilterman niet, maar ja... Je hebt wel bij Emma voetballen nog? Ja, ik ken hem wel, maar nu niet actueel van hoe hij ervoor staat. Maar het is altijd hetzelfde in de winter. Ja, you never know. Nee, dat is ook zo. Dus daarom zei ik ook... Als het weer 6 weken kost... Hij heeft de potentie, absoluut. Dat kan. Maar ik moet zeggen, die Rulke deed niet zo slecht. Die Rulke is goed, Nee, hij maakte een goede goal. Dat was een beetje... tactisch idee, denk ik ook, dat hij tussen die 2 controleurs van Eindhoven inzakt om vrij te komen. Ja, hij speelt heel goed tussen de linies. Nou, terwijl, je kunt er ook over discussiëren of het misschien goed is om juist diep weg te blijven. Maar hij vulde dat niet slecht in. Want hij zakt hield hij dat is een beetje, zeg maar, daar zijn trainers dol op tegenwoordig om een overtal te creëren in het middenveld. Ja. Om daar aan het voetballen te komen. Nou ja, dat kan op allerlei manieren. Dat is wel hoe hij het invult. En Cambuur deed dat nu door hem in te laten zakken tussen die 2 verdedigende middenvelders van Eindhoven. Ja. En dan heb je ook nog met Narti en Diemers te maken. Dus ja, dan moeten ze gaan kiezen. Dat is eigenlijk het idee. Ja. Daar was hij best vaak aan speelbaar. En hij is ook wel vaardig. Hij is wel technisch wel vaardig. Hij is net heel rap. Ik weet niet hoe hij echt met de rug naar de goal is. Als hij dieper weg staat.
Dat weet ik dan weer niet. Maar hij is wel een multifunctionele speler. Hè? Die overal een beetje terecht kan. Maar en tweebenig, want hij shit die baltje in de touw. Als die Hilterman het niet doet of wat dan ook... en Afolabi blijft waar hij is... dan moet je misschien voor kiezen om met Rulke daar juist aan de slag te gaan. Ja, maar wat doe je nou dan als je coach binnen bij Cambuur? Dat is coach West. Zeker. Ja, en dan een Rulke die doet het dadelijk best wel aardig. Ja. Hij wordt eigenlijk per week beter vind ik. Ja, maar goed, je hebt nou Hilterman ophellen. Hilterman, die zit ik te trappelen op het door. Ja. Nou ja, dat is heel simpel voor een trainer. Op een gegeven moment moet je wel ergens voor kiezen. Je moet niet elke dan die doen en dan die doen. FC Emmen heeft dat bijvoorbeeld, die heeft 4... ter vergelijking 4 of 5 spitsen in de selectie. Ja, als je dan nooit echt een keuze maakt... worden ze ook alle 4 niet beter. Dus je moet op een gegeven moment wel zeggen... oké, dit is nu even waar ik voor kies. Die krijgen een paar wedstrijden de kans. En dan op de training heb je absoluut concurrentie. Ja. Maar ik denk dat het misschien voor een spits wel fijn is... om een poosje te weten, oké, ik speel. Dan gaan ze met me aan de slag. En dan gaan we even kijken of we dat kunnen beter maken of kunnen ontwikkelen. Maar Doosjes kan weer elke week Geert. Ja. Waar is nou de beste spits? Ja, Hilterman heeft dus nog eigenlijk net jongen. Nee, Hilterman maar Afolabi, maar ik wil ernstige twijfels houden over de fitheid van Afolabi. Dat is... Ja, dat viel nu nog in, hè? Ja, hij viel in. Ja, hij viel niet op. Maar kan weer ook wel opportunistisch spelen. Dat kwam er ook niet helemaal uit. Ja, dus dat kent hij net zo vol wel, inderdaad. Ja, ik heb ernstige twijfel over dat Afolabi het wel redt. Maar ja, dan zou je 3 spitsen hebben. Dan krijg je inderdaad het probleem wat Timo zei. Wie kies je? Je mag kiezen. Ja, en dan gaat Balk sowieso naar rechts. Ja, Balk die is uit de spits voor. Maar dat is ook wel vol. Dat is logisch. Maar 3 spitsen, dat bedoelt zo Afolabi, Hilterman en... Rulke en Hilterman. Ja, Rulke telt dan Rulke. Maar Rulke ken ik wel op middenveld. Maar dat middenveld is bekend weer natuurlijk al overbezet met prima spelen. Daar komt hij net direct aan de bak. Nee. Dus de rol die hij nou had, dus dat wat tussen die linies in, daar kwam dat eerste doelpunt ook weg natuurlijk. Schitterend. Ja, mooi goal. Weer een hele mooie goal. Maar dat zou dus de eerste 20 minuten van Cambuur wie grandioos. Wie een fantastisch. Wie een echt heel goed. En het zakt als een plumpudding in elkaar. Heel apart, heel jammer. Maar goed, dat is wat sport is. Maar. Ja, hij zou dat volgens mij maken, teamen. Dan dat je wel lekker in de wedstrijd zitten en dat dan de keeper... Nou, laten we je naam opplakken, maar die Hans Vonk vaak. Maar dat hij dan zeg maar een keer de fout ingeeft en dat het dan dat eigenlijk het hele team. Het hier net maar de keeper, dat eerste zin, maar het hier vooral, maar ja, dat wie wel de fout van die keeper. Maar dat werd in. Daar werd iedereen en Cambuur in een kopback zitten wachten. Dit hebben we volledig onder controle. Het wordt straks 2-0, 3-0 is klaar. Dus er zat misschien ook wel iets van hotel gedrag in. Dat zou ik nog kennen, dat je jezelf begint te overschatten. Nou, en Eindhoven is ook een rare ploeg. Want ik heb ze tegen Emmen gezien. Toen kwamen ze ook achter. En toen zei die trainer ook, Verberne na die tijd... ja, als wij achterkomen, dan krijgen we zoiets van... nou moet het gebeuren of zo. En dat was nu eigenlijk ook een beetje zo. Ik weer zei, jongen. Ja, die rotier op de linkerkant, die begint te beuken. Het is gewoon een degelijk... Het is geen hele wonderploeg, vond ik. Absoluut niet. Cambuur. Ik vind Cambuur qua organisatie gewoon in de structuur en de vastigheid... mooi met de punten achter, rechtsbuiten, linksbuiten... linksback, Paul die af en toe hoog op gaat... of naar de binnenkant gaat in het middenveld om aan het voetbal. Die vastigheden zitten er wel in. Het is heel degelijk. Ja, daar hou ik wel van. En het centrale duo is ook beter verdedigend dan een paar maanden geleden... toen ik ze tegen Emmen zag. Toen vond ik ze matig, zeer opmerkelijk, ook beter geworden. Dat centrale duo is beide wisseld in deze wedstrijd. Het roept niet voor geen meter meer. Klopt, maar hij helpt en Nieling eruit en hij helpt Van Mullen eruit. Ja. Dan komt de Smant erin. Dan heeft nog één centrale verdediger oer. De organisatie, zoals hij nou prijst, die was volkomen weg. Ja, het was helemaal weg. Ja, maar toen ging Henk denk ik op zoek naar met 2 spitsen met Afolabi en De Leeuw voorop. Ja. Rulke kwam op middenveld terecht. Ja, klopt. Een soort, ik weet 3... Ja, Soeren kwam een beetje achterin spelen. Soeren zakte in. En voor en daarna eigenlijk ernaast. Oh, dus, jongens, telefoon. Ja, telefoon. Een bomvol programma, jongens. Nee, met wie hebben wij het genoeg, hè? Ferry Daan. Dag Ferry, bijzonder goedemiddag. Je belt op het goede moment, Ferry, want er is goed nieuws. Want het lijkt er nu toch echt op dat de EUke-miljoenen eindelijk jullie kant op komen. Staat het al op de rekening? Ja, klopt. Vanmorgen. Het staat op de rekening. Jazeker. Het staat op de rekening. Nou, hartstikke goed. Even een korte samenvatting voor niet iedereen die heeft het gevolgd. Maar het gaat om een bedrag van 3,1 miljoen euro. Want jullie hebben EUke verkocht aan CSKA Moskou. En die betalingen die gaan altijd in termijnen. Het laatste termijnbedrag dat moest nog betaald worden. Waarom was dat eigenlijk nog nooit betaald? Dat had met de situatie daar tussen Rusland en Oekraïne te maken. Dat het betalingssysteem plat lag.
Oké, en hoe is dat nu opgelost dan? Want het heeft wel even geduurd. Ja, er zijn heel veel wegen bewandeld. We hebben beroep aangetekend. Uiteindelijk zowel door de FIFA en later door het CAS in het gelijk gesteld. Dat is altijd fijn, alleen dan heb je gelijk, maar nog steeds je geld niet. En dan worden er allerlei mogelijkheden onderzocht. Dus dan gaan we naar een 3-partijen-overeenkomst. Want Moskou had ook nog wel wat geld van andere partijen te goed. Waarvan West Ham United de 1 was. Nou, dat is uiteindelijk niet gekomen. En toen was er een speler die de transfer van Moskou naar Club America in Mexico gemaakt heeft. En 3 transfersom moest ook nog overgemaakt worden. En daar zijn wij als derde partij tussen gekomen, wat ons deel ten goede gekomen is. Dus wij hebben via een Chileense speler vanuit Mexico de gelden ontvangen. Dus eigenlijk klopt het. Jullie krijgen dus nu gewoon dat bedrag overgemaakt van Club America uit Mexico. De speler individueel in dit geval. De speler individueel, oké. Ja. En kan je deze miljoenen, want je krijgt nu 3,1 miljoen euro, staat nu al bij jullie op de rekening. Kan je dat nu ook gelijk uitgeven op de transfermarkt? Nee, want dit is geld waar we 2,5 jaar op hebben zitten wachten. En waardoor we ook heel veel kunstgrepen hebben moeten uithalen door transfers naar voren te halen. En dergelijke. Wat ook heel veel geld gekost heeft. Dus dit is niet echt additioneel geld, nee. Helaas niet. Oké. Dan nog wat anders. De keeperssoap. Want jullie hebben wat met keepers dit seizoen. Sinds dit seizoen moeten keeperstrainers beschikken over een keepersdiploma. Dat is een regel vanuit de UEFA. Maar nu zijn jullie door de KNVB op de vingers getikt omdat Frans Hoek niet over de goede papieren beschikt. Wat betekent dit? Nou, niks. Omdat de communicatie die daarover naar buiten gekomen is. En ik weet niet hoe ons in ieder geval nooit heeft doen twijfelen. Wij denken dat Frans wel over de juiste papieren beschikt. Ook nog diverse rollen bij de UEFA beschikt waarvan wij denken dat dat afdoende is. En dat is ook bevestigd. Dus er is geen probleem. Maar hij beschikt dus wel over het vereiste diploma, als ik het goed begrijp. Ja hoor, dus Frans mag gewoon zijn werkzaamheden voor Sportclub Heerenveen gaan uitvoeren. Oké, want ik dacht eerst dat hij daar juist niet over zou beschikken. En dat stond overal in elke media beschreven. Nou ja, ja, maar goed, wij hebben aangegeven dat wij met de KNVB in contact zijn geweest. En dat zijn we ook nog steeds. En wat ik net, Frans heeft ook nog wel wat functies bij de UEFA bekleed, waarin een overstijgend iets misschien ook afdoende is geweest. Dus wij hebben daar nooit aan getwijfeld. Alleen ja, het is naar buiten gekomen. En daarin is administratief even in de boeken gedoken, maar bevestigd dat Frans gewoon zijn werkzaamheden voor Sportclub Heerenveen mag uitvoeren. Hij heeft even in zijn kast gekeken en zei: ja, ik heb mijn diploma wel. Hij heeft zijn diploma gevonden. Ik denk dat het iets anders gegaan is, maar dat maakt voor ons niet uit. Wij zijn de KNVB ook bevestigd voor jullie. Dat is gewoon goed, klaar. Ja, en door. Oké, en door. Nou, dan gaan we door. Want ik zag ook dat de zaakwaarnemer van Andries Noppert, Henk Timmer, die heeft gezegd van hij heeft nog altijd contact met de voorzitter van San Lorenzo. Jij hebt wel eens eerder aangegeven, jullie staan niet onwelwillend tegen een eventueel vertrek van Andries Noppert. Maar ja, hoe lang zouden jullie nog willen wachten? Want die transferwindow die eindigt 4 februari. Hebben jullie iets van een deadline aangegeven? Wanneer mag Andries nog weg? Wanneer zeggen jullie van, nou ja, nu is het klaar? Nou, punt 1 heb ik het ook meegekregen. Maar volgens mij, als er iets mogelijk moet worden, dan moet dat volgens mij via de club. En zolang wij door wie of wat dan ook nooit geconsulteerd worden in dit hele verhaal, kan ik er niet zo heel veel over zeggen. En volgens mij moeten wij in staat zijn om vervanging te gaan realiseren. En daarin kijken wij uiteraard meer dan nadrukkelijk om ons heen. Maar volgens mij zou het handiger zijn als er met ons contact gezocht wordt in plaats van via andere kanalen. Dus als ik het even goed begrijp, Henk Timmer heeft nog nooit contact opgenomen. Henk Timmer, de zaakwaarnemer van Andries Noppert, met Heerenveen. Niet over dit geval, nee, dat klopt. Oké, maar hebben jullie dan wel een deadline misschien met Andries afgesproken? Zo van, ja, het is allemaal leuk dat jij loopt te chansen met een club uit Argentinië. Maar op een gegeven moment moeten we ook een vervanger kunnen halen. En jij mag om je heen kijken tot 2 februari. Nou, we hebben niet een expliciete datum genoemd, maar er is wel vroegtijdig medegedeeld dat wij uiteraard wel in staat moeten zijn om voor vervanging te zorgen. Wat is die deadline? Nee, we hebben geen expliciete deadline genoemd. Alleen, we weten allemaal dat 4 februari dichtbij is. Zeker. Ja, en daarover gesproken. Gaat er voor de rest nog wat gebeuren? Hussein Ali, kan je daar wat over vertellen? Denzel Hall? Nee, het is wat dat betreft heel rustig op de burelen in het Abelenska stadion. Oh jee, dan wordt allemaal uitgesteld tot 4 februari dus. Wie weet, maar op dit moment speelt er niks concreets. Niks concreets. Oké, dankjewel Ferry.
Graag gedaan. Oké. Nou, dat was Ferry de Haan. Ja. Altijd leuk, toch? Als je eventjes u weer een beetje op hecht hoort. Zo is het toch? Zo is het. Nou is het zo, Tieme. Heerenveen krijgt geregeld een doelpunt in een standaard situatie. Dat wie net in Grains, maar wel in Ajax. Ja. Dat wie echt in Quick Boys. Het wie echt in NAC Breda, maar dat wie dan net mijn corner. Maar dat wie Jan van den Berg, die zo onpriestelijk 4 ingooien kan. Ja. Hoe kan het nou? Want Doe heeft assistent trainer West. Zeker. Doe wie is indient hij het verantwoordelijk voor de standaard situaties. Ja, ook ja. Ja, nou ja, eigenlijk Doos die is dan altijd voor de dugout, toch? En dan ging Marco van Basten zitten en dan kwam Sto uit de dugout. Nou, dat was bij Van Basten niet zo. Nee? Dat was bij Streppel wel zo. Die vond het wel prettig als je dan ging staan. Ik dacht dan af en toe wel van, ja, wat ben ik eigenlijk aan het doen? Maar, Had je dat wel vaak onder Streppel? nee, ik dat denk niet. dan aan mezelf. Ja, ik denk, ja, wat sta ik hier nou eigenlijk te doen? Ja. Als je dan nog moet regelen, snap je? Dus dat vond ik niet zo sterk eigenlijk. Voor Nee, mezelf. maar misschien als het eerst. Nee, is misschien wat beter zicht. Ja, maar wat moet je doen dan? Als je dan nog moet... Nou ja, goed, dat terzijde. Ja, nou, kijk, we hadden het erover hè, bij Heerenveen al. Dus ik heb wat teruggekeken ook. Heerenveen, ik heb het opgeschreven ook. Ja, maar ik briefje, kan pak het ook- briefje. Pak het briefje erbij. wel, ja. Misschien kan ik het uit mijn hoofd. Oh, leuk. Ze hebben 6 mandekkers eigenlijk. Dus Doe maar een beetje dingen uit het briefje van Dwight Lodewegers. Hier was ook zo'n geheim briefje. Hans Cruijff dat dan? Hans Cruijff? Ja, Oké, ja, maar goed. dat was wel niveau, toch? Ja, zeker. Ja, zeker. zeker. Maar goed, voor ons net langer die spanning. Nee, dus 6 mandekkers. En ze hebben 2 bij degene die de bal trapt. En dan hebben ze 1 op de 16. Dat zijn er dan al 6 plus 3 is 9. En ze hebben 1 op de punt 5 meter. Is het nog te volgen, Geert? Ja hoor. Ja? Dus, nou ja, wat zit daar nou eigenlijk in het algemeen in? Als je mandekking doet, ja, dan is de kans dat je uitgeblokt wordt, is aanwezig. Want ja, je bent met je man bezig. En als die andere voor tegenstander in je looplijn gaat lopen, ja, dan ben je kwetsbaar voor blokken. Dat is duidelijk bij mandekking. In zonedekking is dat minder. Alleen, dan gaat het weer om de types die je hebt. Als je types hebt die absoluut agressief zijn en die bal aan willen vallen, ja, dan zou je kunnen kiezen voor zonedekking. Want ja, dan is het wel geregeld. En zonedekking is rustiger. Dus nou, als je bijvoorbeeld die goal van Soetalo neemt, de eerste goal tegen Ajax, dan is Kersten in principe verantwoordelijk voor Soetalo. En Keulert was verantwoordelijk voor Baas. En die stonden helemaal bij de tweede paal. Daar had Ajax over nagedacht blijkbaar, want die tegenstander hebben ook tijd zat om daar over na te denken, snap je? Dus die trainers doen dat ook. Ja. Dus het is een hele ingewikkelde som tegenwoordig. Maar die Baas was op zoek om Kersten uit te blokken, zodat Soetalo loskwam van Kersten. Ja, en nu kwam die dan dus eigenlijk, ja, nou misschien niet per toeval, bij Keulert uit. Ja, dat is het. En als die bal dan ook nog daar komt, ja, dan ben je dus aan de beurt. Dat is gewoon pure pech. Ja, nou, als je dan uitkomt bij Keulert. Ajax op de bank zit en je bedenkt dat en dan komt uit, nou, dan zit je wel even in je handje te gniffelen van, moest kijken. We hebben georganiseerd. Van Persie laat het letterlijk precies zo uit, hè? Dat de bedoeling niet. ja? Dat het wel zo blokt worden moest. Maar ja. Ja, nou ja, dat zo werkt dat. Ja. Alleen, ja, dan ga je de diepte in. Oké, Kersten, maar wat gebeurt er nou? En wat wil Ajax nou? Zijn ze daar al mee? Dan moet je dus al wakker zijn voordat die bal getrapt wordt. Dan moet je dus denken, oké, waar zit hij eigenlijk? Baas zit daar. Dus je moet, ja, het is een soort, ja, hoe zeggen dat? Mindgame van daar was hij helemaal niet mee bezig. Dus hij was al de klos voordat het gebeurde. Snap je? Kerst is een zuurtje. Nou, ja, het is een beetje flauw dat het dan nu op hem betrekking heeft, omdat ik net ook wat over hem zei. Nou, dat is niet de bedoeling. Maar dat is wat het is. Ja, maar het is wel zo toch? Ja. Je weet er van tevoren, Soetalo is de beste kopper bij Ajax. Ja, maar kijk, als die Soetalo dat nou wil, en dat gebeurde mij vroeger, dan dacht ik, oh, wacht jij, dan moest ik hem vast hebben. Snap je? Dan komt hij niet bij je weg. Ja. Dus, maar ja, als jij denkt van, nou ja, ik heb hem niet. Ja, dan kan hij alles doen. Dus je moet zorgen dat hij geen initiatief heeft. Ja, dat was Maar goed, de kist moet je weer net maar een shirt beetpakken. Dan is het een ja, penalty. moet je eens kijken wat er bij die corners gebeurt. Hoe vaak mensen elkaar gewoon vast. Tuurlijk moet je dat. Wat denk jij nou? Ja, dat moet. Ja, misschien wel wat minder dan jouw tijd, hè, om met de varen en et cetera. Nou, maar als je die corners terugstaat, iedereen is Nee, daarmee ja, bezig. nee, ja, natuurlijk. Ja, voordat een scheidsrechter een penalty daarop geeft, dan moet hij ook wel heel veel lef hebben. Ja, maar het liep het zo klungelig, want je denkt dan bij de tweede peel en dan zit die hele gutte Soetalo, die is gewoon, ja, die zit bij Ja. Keulen. Keulen kan ik zo vol ontwaan, maar die is 51. Het is knullig. Ja, en maar wat het kan je wel overkomen. Alleen, ja, je kunt je nog meer wapenen en je kunt het aangeven als trainer. En als het dan structureel toch blijft gebeuren, dan moet je misschien zeggen, oké, dan stappen we over naar zone. Alleen, ja, daar zitten ook weer nadelen aan. Zoals Wat ik is het zei. nadeel van zonedekking? Nou, als je die precies de bal ertussen valt, ja, dan ben je ook geslacht.
zeg maar. Als hij precies tussen een zone invalt en die spits of een goede kopper komt daar, ja, dan is dat ook niet te vergeten. Maar ik neem toch gewoon dat die zone... Niks is waterdicht. Maar die zone sluit toch wel op mijn koron? Ja, zeker. Maar dat zit meestal wel 1,5 meter tussen. Als die precies goed valt, dan kan het ook verkeerd zijn. Dat had ik wel uitzocht. Maar zonedekking is gewoon cijfermatig. Zorgt voor minder tegendoelpunten dan mandekking. Ja, en het is rustiger. Nou ja, blijkbaar. Dat weet ik ook niet waarom. Maar, ja. Nou, en wij deden eerder ook wel eens, maar ja, dat is vervlogen tijden, dat je de beste kopper, dat je die wel mandekking gaf en de restzone. Dus ja. Dat wie het liep met Jong altijd. Ja, dat dachten wij ook. Dat deden wij ook wel. Ja, dat je toch iemand opofferde. Oh, dat wie het zo als speler of als trainer? Nee, als speler ook. Als speler, toen ik speelde. In de tijd van Fopperhaan. Foppers zijn we denken altijd zo. Maar hier kun je wel een dag over praten, hoor. Ja. Want zoveel mogelijkheden en dingen zijn. Voest je dat zelf uit als speler? Nee, dat gewoon. Ik denk dat Gert-Jan dat organiseert. Maar wat mij wel opvalt al bij Jervingen is dat ze nou inderdaad 4 doelpunten kregen hebben naar de winterstop. Quick Boys, Jan van den Berg, maar je 2 ingooien in Ajax. En dan mis ik volgens mij nog eentje. En dat denk ik, hoe voelt dat nou kinderen? En ik dacht wel, Cuperus is wat. Hij wie verantwoordelijk van de derde speelmomenten. En in vallen er volgens mij 4 doelpunten sinds hij vot is. Is dat heel flauw? Of is dat toeval? Nou, om Frans Hoek in het lezen, want die had het diploma voor. Ja, maar die is dan net zo vaak west. Dus. Dat lijkt mij wat flauw, ja. Ja, oké. Nee, een heel duidelijk antwoord. Ja, flauw? Ja, dat heeft er niks bij u te zien. Nee. Nou ja, weet ik dat. Maar dat lijkt me wat flauw, Ja, dat kan. Oké, er zijn nog wat... Ja, natuurlijk, man. Er zijn wat vragen binnenkomen van verste harkers en verste joggers. De eerste is voor jou, Tieme. Wanneer wist u weer trainen? Want het zou toch bijzonder spietig wezen als die kennis verlengd je. Dat is trouwens dat is een vraag die ik onderschrijf. Ja. Want ik hoor jou praten, ik ga daar praten. Ik ga daar bevlogen praten over het vak. Ik ga daar inhoudelijk kennis bij waarvan ik denk, jezus, hier ik maar een vak leert. Dan maar als trainer worden. En wij als podcast hebben invloed. Als wij hier wat wollen, dan krijgen we dat vaak dus voor elkaar. Als het echt wordt. Steeds welke club? Stuwende krachten. Nee hoor. Nou, het is heel... Kijk, dat is heel simpel. Ik vind eigenlijk... Als ik nou naar mezelf kijk, ik vind eigenlijk ook dat ik iets anders had moeten doen. Of moet doen dan als trainer geweest, voetballer geweest. Oké, prima, ben je in onderlegd. Maar er zat ook iets in mij van, ga nou maar eens iets anders doen, Tieme. En nou heb ik aan jullie kant zit ik een beetje nu, qua analyses. En ik zit aan die kant van de wereld van de journalisten. Super interessant. Goed om mee te maken, goed voor mijn ontwikkeling. Nou, dit jaar word ik geen trainer meer. Zo simpel is het. Het is ook een beetje raar om nu nog ergens... Dat gaat gewoon niet. Dat hoeft niet. Dat vuurtje is altijd wel ergens. Misschien dat ik besluit om dat in het nieuwe seizoen wel te doen of niet te doen. Maar ik denk dat de kans even groot is dat het niet gebeurt. Nee, maar wees al zeg je een beetje. En worst dan hoofdtrainer worden of worst al assistent-trainer worden? Oh nee, dat maakt me niet uit. Kijk, dan moet je een beetje naar de kern van waarom zou je dan trainer willen worden. Ik denk dat de kern daarin is dat je mensen ontwikkelt en beter maakt en daarmee aan de slag gaat en probeert iemand echt te ontwikkelen als voetballer om beter te worden. Dat is eigenlijk wel wat mij het meest triggert. En is het dan wel het lijfste in de BVO? Of is een Harkemaarse Boys in Leidsclub? Nou ja, ik geef mijn zoon ook training bij GRC JO9. En daar word ik ook blij van als je ziet. Niet onderschatten. GRC JO9. Nou ja, als trainer, het is aansluiten bij het niveau wat je hebt. En daarin probeer je wat dingen aan te bieden zodat ze beter worden. Dat ze het leuk vinden, dat er energie is. Ja, dat trainersvuur, dat baant dus nog altijd. Dat baant in die. Dat merk ik aan alles. Natuurlijk wel. Maar er is ook... dat je iets doet dat je iets aanbiedt voor een ander of zo. Dat je denkt, nou ja, daar wordt iemand beter van. Nou ja, dat klinkt een beetje wijs, maar dat is toch zo? Ja, maar, jongens, dat is wel leuk. Laten we eerlijk wezen. Jervin is dit seizoen begonnen, maar Robert van Persie, Pinas, Nico Romeijners coach van de coaches erbij, Henk Brugge ziet er al en Paul Simoners ziet er. Paul Simoners is op het begin van het seizoen van het naar Go Eagles, die had geen vervang kregen. En daar tik ik wel eens bij. Het zou best wel aardig wezen als er nog 1 persoon bij komt bij de technische staf. Mooi al wat aan de feeling, misschien iets met een club, maar zo misschien ik net verkeerd wezen. Ik zet even een beeldje in mijn hoofd, een profiel waarvan ik denk... Dat is ook leuk om te... Dat is totaal interessant. Het is misschien zo of het is niet. Maar dat is voor mij niet interessant. Daarvoor zit ik hier ook niet. Ik zit gewoon om dingen te duiden. Zo simpel is het. Wij spelen dit aan. Jij hoeft dat ook niet zeggen. Je hoeft er ook niet op te reageren. Wij vinden gewoon dat dat een hele goede keuze is. Wij melden dit net als een primeur. Wij melden dit net, maar toch, het is een keer gek. Wij melden dit net als een primeur. Als wij nou zeggen van Tieme Klompen wordt volgend seizoen trainer, wat zou je dan?
Ja, het zou kunnen, 50-50. Nou, dan hangen we toch een beetje zin primeur af. Nou ja, weet je wat boeiend is? Kijk, dat zei Van Persie gisteren. Hij zei van, we wonnen te weinig duels. Ja. Dat intrigeert mij. Ja. En weet je waarom? Dat heeft dus met je spelers te maken. Maar als ik dat beleefde als trainer, dacht ik... maar ik moet ook zorgen dat ze in het duel komen. Snap je? Ja. En als je vindt... met z'n allen dat zo is, dat gebeurt... dat we ze in het duel gebracht hebben middels onze tactiek... ja, oké, dan kan je zeggen... nou moet je meer gas geven, nou moet je de beuken in gooien. Ja. Maar hij moet ook naar zichzelf kijken. En heb ik het dan zo goed mogelijk geprepareerd... dat ik ze in het duel breng? Ja. Bij mij was het altijd zo, als je dan of je geeft heel hoog druk... dan weet je zeker dat je in het duel komt. Geert, pak nou even de camera. Dus ik vind wel dat ze minder... Wat Heerenveen wel beter doet... maanden geleden zei ik, ze zijn een beetje aan het schermen. Maar ze stappen nu wel sneller door. Dat is beter. Maar... als je zeg maar daartussenin terechtkomt van middelhoog druk... dat is best wel ingewikkeld. Want dan zit je elke keer, ja, moet ik wel of moet ik niet? Dus in mijn beleving kun je beter starten met... of je geeft heel hoog druk, of je doet het niet. Totaal niet. Mm-hmm. Dan creëer je ook wat rust. Oké, nu doen we het even niet. Nee. Maar als jij continu wel of niet moet... dan is de foutmarge ook groter. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ja, zeker. Dus dan haal ik jou wel of dan haal ik jou niet. Dan maak je een beetje met watje. En dat gaat ver, dat ik dat nu zeg. Maar dat is de vraag die een trainer zich dan ook moet stellen. Snap je? Ja. En dan kan hij nog zeggen... ja, maar dat klopt wel, Thieme. Ja of nee? Maar Thieme, het hing er toch heel bot van de situatie af. Van nou zetten we heeg druk en nou juist net. Dan maak je toch een beetje met watje. Dat wil op trainers toch sowieso. Ja, maar aan de non-verbale houding van Persie kan je zien dat hij wil. Hij wil. Ja, hij wil hoog druk zetten. Ja, dat wil hij. Dat is denk ik. Dat past bij een club als Heerenveen. Ja. Want dat is ook interessant. Was dat al beschreeuwd? Dat is een beetje bij Cambuur gebeurd, Freed. Weet je wel? Dus die zetten heel heeg druk. Die beginnen al te jaren. Die zitten fanatiek in de duels. Hebben een protte balbezit op een middellijn, omdat ze gewoon die bal afpakken van het zinstander. Ja. En dan klapt dat in elkaar. En dan is het ook krek als dat een teruit is. Waar zetten we nou die druk dan? En hoe dat? Ja. Maar, nou ja, kijk. Ja, ik kan er nog een uur over. Maar Groningen dacht, oké. Nou, als Heerenveen die hebben eigenlijk alleen maar de lange bal gespeeld. Ja. Dan word je al veel minder kwetsbaar in de counter. Ja, want je houdt je posities. En dat was hier in Heerenveen wel een wapen. Dus dat vond ik wel slim van Groningen. Ja, snap je? Ik denk, oké, dat doen we dus niet. Dus dan haal je dat al helemaal weg bij Heerenveen. Ja. Nou, ik vind trouwens dat Heerenveen heel vaak goede resultaten. Gewoon loeren op een counter, toch? Gewoon voor de omschakeling. Dat die Jim vroeg op ongeveer aan ik. Wat ik veel leuker aan Heerenveen vind ten opzichte van Groningen... Kijk, de pieken van Heerenveen zijn ook veel groter. Ja. Dus het is heel boeiend en interessant om te volgen. Ja. Want ja, hij wil ook iets. En ja, soms dan zakken ze er ook weer onderuit. Maar het is absoluut niet saai. Maar dat wil ik gewoon niet vreten. Dus zeg maar de pieken van de individuele spelers qua prestaties is groter dan bij Groningen, vind ik. Dus dat lijkt alsof daar meer rek zit in de spelers en ook in, misschien hoe er gewerkt wordt, maar ja, denk ik. Ja. Nou ja, dus Just inderdaad zijn wedstrijd in PSV. Dus Heerenveen erg goed voetbal speelt. Hege intensiteit, afjagen, et cetera. Maar ik goed voetbal onder bal. Dus Just dan eigenlijk zijn NAC Breda van het grootste deel van de wedstrijd. Ik wil. Maar Tje Quick Boys helemaal weg. Zijn Ajax helemaal weg. Zijn Grace helemaal weg. En die dynamiek, het Almere City, helemaal niks. Hoe kan het dan dat het inderdaad stukken hege pieken en stukken lage dalen binnen? Haast er een idee hoor? Ja, nou ja, in een wedstrijd gebeuren er natuurlijk ook altijd andere dingen. Kijk, en Quick Boys vond het wel prima dat Heerenveen het spel moet maken. En ja, hoe simpel ook gezegd, het is het moeilijkst om van achteruit in een opbouw via een vloeiende aanval tot goals te komen. Dat is gewoon een soort van waarheid. Als je dat uit een counter kan doen of uit een ongeorganiseerde organisatie, is de kans dat een goal valt veel groter. Ja. Dus ja, maar om daar nou 1, 2, 3 echt een pasklare antwoord op te geven, dat is niet zo eenvoudig. Dan zou je dichterbij moeten zitten. Ja. Ik heb nog één joggersvraag, jongens. Nog één joggersvraag. Een hele belangrijke. Geert, een soort meisje vreet jij, hoe gaat het bij de robotmener? Hoe kom je in godsnaam erbij? Ja, doet hij het nog? Nou ja, jongens, meer Robert Minder die het de winterbeurt had.
Dat zal niet fijn Daar te wil ik winnen. geen enkele speculatie verder of associatie over horen, overigens. Die had de winterbeurt gehad. Die zit keurig bij mij in het hok. Ergens in maart dan druk ik de knop op start. En dan gaat hij weer. Volgens het volgende probleem. Hij is helemaal in topvorm. Goed zo. Dan 22 maart, daar hebben we het al eerder hoorn. Dan speelt Heerenveen dus 30 hier in het Abelense stadion. Daar willen ze nou en dan wat namen bekendmaken. Michel Breuer, Leroy Echtelt, Assaidi, Victor L, Marcus Aalbeck, Michael Dingsdag Zo. is nog net. Maar dat kunnen wij nou bekend maken. Is dat dan wel een primeur? Dat is een primeur. Ja, primeur. Ja, maar dat is dan ook een erbij. primeur. Ja. En dus Timo Klompen. Ja. Timo, du hebt mij verteld, Aaron de Sneur, want we kwamen elkaar zien in de Euroborg. Du bist al in training. Sterker nog, du bist nog altijd fanatiek aan het voetballen in. Ja, nou, fanatiek. Maar aan het voetballen. Du bist nog altijd aan het voetballen. Ja. Nou, ja. Speelt zo dan. Bij OZW in de stad Groningen. Dus ja, dat is OZW. amateur, oud zwart-wit. Oud zwart-wit. Ja, amateurclubje. Dus, maar ja, ik heb voor de winter ook wel veel gelopen, zeg maar. Alleen ik heb wat Achillespeesklachten ontwikkeld, dus nu niet. Nou, dan is eigenlijk de afvolging van OZW. Ja, het wordt heel spannend of ik 22 maanden haal. We gaan er alles aan doen. Ja. De blanke afverlating. Hij zit hier gewoon op tafel. Ja. Goed zo, jongens. Nou goed om te hebben. We hopen dat het nog best natuurlijk 22 maart. Het woont daar binnen. Dat binnen de overdenkingen. Ja, en daar komen we niet op terug. Daar komen we niet op terug. Roelof, Lukovic of Hilterman? Lukovic. Geert, Kelvin Ratie of Thijs Jansen? Thijs Jansen. En de laatste is van Tieme. Waar is Josto meer naar uit? Heerenveen Grains of Heerenveen Cambuur? Heerenveen Cambuur. Heerenveen Cambuur. Goed zo. Tiegetank, dat is je weer, is de Timo Klompen. En na je weekend, je idee waar je dan aan tafel zit. Ik weet het niet. Maar het wordt weer een aangast. Zeker. Die nemen we vanuit. En na je weekend. Dag.